De bisschop kwam van de middag op Ameland en ging voortdaags naar de oorbaan de Clemenskerk. In gezelschap van parochieleden en de pastoor. Ja, dat is een hele ravage. Hè? Ja. Het gebouw baande die aan. De oorzaak is nog net bekend. Dus we wachten gewoon even eerst af wat de mogelijkheden zijn met wat er nu nog staat. Of dat inderdaad te reconstrueren valt. Want over een restauratie kun je geen eens spreken natuurlijk. Hè. Zo ernstig is de schade. Of dat er een heel ander plan gemaakt moet worden. De bezieter van de korte wat tegen waarderen. De bisschop is hier nu. Hoe belangrijk is dat? Het is heel belangrijk omdat de bisschop als leider van ons bisdom hoort hij bij zijn kerken langs te gaan. Zeker bij zo'n ramp als deze is het om support te geven aan ons verdriet. We moeten het toch wel laten zien en op hoogte stellen van hetgeen wat hier echt afspeelt. Nou, ik denk dat ik als bisschop gewoon moet laten zien dat ik meeleef. En dat het dan ook belangrijk is om gewoon lijfelijk aanwezig te zijn. Het terrein van de kerk is nog heel tijd afsletten en wordt bewaakt vanwege instortingsgevaar. Maar er komt vat te komen dat ramptoeristen van alles meenemen. De parochie moet voor de komende 2 jaar een oplossing zoeken. Nou, de eerste emotie is een beetje weggeëpt met het vuurdampen, zeg maar. En dan ben je zeker als bestuurder weer verplicht om vooruit te kijken. Om te zorgen dat deze ramp zo gauw mogelijk weer achter de rug is. Al hoe pijnlijk het is. Snijden is de tjenst in het jongerencentrum naast de oorbaan de kerk.